Nou, ik denk, jonge partners waar we mooi praten hebben, is de beste partner waar we maar veel in kennen. Dus het is eerst nog wel wen voor u. Want ja, het wordt in de grote concurrent voor zelfs. En het is nog een hele oren constellatie eigenlijk. Maar ja, ik moet het net zwaar genoeg. Het gaat bij mij vooral omdat de kranten voortbestaan bloot. En ja, ik vind dat er twee kranten in Friesland wezen moeten. En vooral een christelijke krant, daarom werk ik hier ook. En ik vind dat de mensen een kar hebben moeten tussen twee verschillende kranten in Friesland. En dat zo bloot dat vind ik heel mooi. Nou, wat ik begrepen heb, is de redactionele zelfstandigheid van het Dijkblad redelijk goed waarborgd. Dus ik maak me er net zo volle zorgen over waar het nou eigenlijk de eigenaar is. Het is natuurlijk zo, als je zelfs eigenaar binnen van je eigen kranten, dan heb je al meer te zeggen dan dat een oor eigenaar is van jouw titel.